Het safety net kan je eigenlijk zien als een middel om te bereiken dat de kinderrechten beter nageleefd gaan worden. Dus wat je wil is dat het voor kinderen nog beter gaat dan dat het nu gaat. En het mooie, op al die eilanden werkt men met kinderen, vooral in de leeftijd van 0 tot 12, maar soms tot 18. En kan je zeggen, dat doe je allemaal alleen. Maar het is veel slimmer, handiger, efficiënter, maar ook vooral voor kinderen en ouders beter als je je krachten bundelt om samen het beste voor het kind te zoeken. Het safety net wil eigenlijk zeggen, je gaat samenwerken met elkaar. Dus de school met de kleuterschool, de school met de kinderopvang, met de zorg. En je kijkt met elkaar wat je kan betekenen voor kinderen. De wereld van de toekomst is wat kinderen ervan maken. En dan kan je zeggen, dat ga ik alleen doen, ik ga daar in mijn eentje aan bijdragen. Maar samen, als je het goed doet, kom je verder. En dat lijkt heel makkelijk, maar samenwerken is ook moeilijk. Want dat vraagt ook een beetje loslaten. Want iedere school heeft zijn eigen belangen en iedere organisatie wil graag, heeft bestaansrecht. Maar samenwerken wil ook een beetje betekenen dat je dingen loslaat. Maar dat levert ook weer hele mooie dingen op. Juist, want dan kom je tot nieuwe inzichten en inspiratie. Dus samenwerken, zeggen wij, daarmee kom je verder. Nós estamos entusiasmados com a conferência aqui. Nós passa primeira parte da conferência, caminha cada isla presente a compartilhar que com nanta hace no país para o safety net. Nós vamos pouco exemplo que em verdade está inspirado, mas também pouco vídeo que está ponendo imagem de lo que está sucedendo coisa que aqui da Kumi, por exemplo, o programa que está transmitir cultura de geração para geração, é grande que assim é young toca tambu e assim para cultivar um costume dus mita wak de land na 2 dias caminha nos lo por worden inspirar e naturalmente para fortificar o laço ng dengue país na reino. Nós temos aqui na quase toda isla de Reino, nós Saba, Sint Eustatius, Sint Maarten tem, mas também Bonaire e Holanda também é o único que desafortunadamente não portava estar presente está Corsol. A conferência aqui na ser organizada uma petição de líder político de todo o país, da conferência de Reino que toma lugar na Juni, nós pora mira com diferentes pontos de agenda, tá conta com diferença de opinião entre os líderes, mas o que está arriba é direito de muita e não tem discussão, tem compromisso, não está carregado unanimamente e seguro para fortificar o laço de esnang que está com muita, então de prioridade na todo o país tem.